Een gemiddelde dartjoen is 4 uren. Ja, en de meesten werken, dus die kunnen net om 4 uur middags beginnen. Dit beeld zul je de aankomende 3 weken weinig net in de horeca zien. De Frieske Dartsbond koert er eens net omheen, troch de verplichte sluiting van de horeca om 8 uur jongs, troch de nieuwe coronamaatregels, kan ook de Tiesde competitie net teruggaan. Voorzitter Tseer Dauma van de FDB had together met het bestuur een aantal scenario's uitwerken. Scenario 1, want wij zijn optimistisch online, is dat wij over 3 weken verder kunnen met de competitie. En dan weer hier naar de ruimte om wat speelweken te verschouwen. En dan komen we mooi een week voor alle landelijke bezigheden uit. En scenario 2 is, mocht onze regering bedenken dat we uitstellen moeten, maar een keer 3 weken, dan moeten we de bekercompetitie eruit halen. Want we zijn al 9 weken in het competitieseizoen. En wij willen eigenlijk alles eraan doen om de competitie dit hier klaar te krijgen, helemaal. Wij hadden daar in het verleden al een keer niet te verklaren moeten. En dat is eigenlijk net wat we willen. Ook de toekomst op korte termijn is onwis. Vooral als je zorgen naar Big Leagues varieert. Als je ze zegt, het is een lockdown light en dan kan alles weg. Maar ja, de haast in achterhollen. Ze zijn toen, het is ook maar een kwarte lockdown. En die had uiteindelijk maanden worden. En dat mij voor u, als geval voor onze darters, het competitiegebeuren gebeurt weer. Ja, er wordt dan nog wel online spelen, maar dat is toch oors. De sfeer online is net te vergelijken met een joentje in de kroeg en ook de spanning is totaal oors. Dags gaan Dauma en het bestuur van de FDB net voor het drekst bij de Pakkendel zitten. Wij proberen alles in werk te stellen om onze darters dat te laten kennen. Maar wij zijn afhankelijk van de horeca, omdat dat het mooiste plekje is om die sport te doen. En de horeca is weer afhankelijk van wat in Den Haag betaald wordt. Ik hoop dat je hem met 3 weken wel los kan, maar dat is een groot vraagteken eigenlijk. Ja, en hoe die glazen bal beschik ik ook net.